Juster wie ik met Lutje Kobi op paard. Zij wil vanuit de Tweede Kamer vluchtje voor het behoud van Oeral. En mijn zelfschap verjoerd zal houden en keren hem maar die bezuinigings, want de luidt een onbiedig grote opdracht op zijn schouders. Ik ben benijd hoe hij hem ermee redt en hoe hij Oeral belibbert. Henk Keizer vier van 96 en 99 zakelijk leider van Oeral en is door ik op het eiland komen te winnen. De komende zomer loopt hij de karre om van Friesland in 2018 de status van Europees culturele haardstad binnen te halen. Hello. He speaks English. Ik weet het nooit over van de straatjager. Als het achter ons is, dan best niet. Maar kan je die nog altijd bekoren, dat straatjager? Ik kan me voorstellen, die maakt grote dingen. En dat is een heel liedje. Ja, ik vind het heel knap. In feite is het natuurlijk levensgevaarlijk. Want het is, mensen kunnen je afkeuren. Ja. Of vinden niks aan lopen door. En dit is een zeg maar, gevaarlijke vorm van theater. Je zit niet in een zaaltje. They love you! That's the most applause I've ever had in a show. It wasn't for me. Is het voor jou nou vakantieweek of is het ook helemaal maar dat Friesland 2018 in Holland? Ja, dat is gewoon fulltime. Ja, want dinsdag zitten we in Brussel. Presenteren we onze Friese ambitie ook daar, samen met Noord-Nederland. En hier zijn we gewoon aanwezig. Met Friesland 2018 zijn we Oeral volop in gesprek over de bezuinigingen. Leuk, we zullen een slag over het eiland, maar de oud promo- en evenementenbus. Heeft er wel een groot bewijs? Hartstikke groot. Maar heeft er net zoiets van, bij al die bezuinigingen, ik kan me beter ophouden met je reis, want de hoorstaat helemaal geen artiesten meer hoor die helpen kunnen om het festival te organiseren. Ja, dat horen we al vaker. En ik vind het ook wel een heel lastige periode om met zoiets te beginnen. Ik heb daar grote zorgen over. Want slaaploze nachten. Ja, ik heb heel veel zorg over dat ik vind dat Den Haag Friesland niet meer ziet. Het gaat ook over onze taal. Er is weinig aandacht meer. Alles concentreert zich op de Randstad. Ja. Zogenaamde topinstellingen. En die zitten ineens zogenaamd in de Randstad. Alsof Oeral geen topinstelling is. Of theater. Dat wordt niet meer gezien. Daar gaan we ook voor. Dat theater blijft, dat Oeral blijft. En dat al die andere dingen ook blijven. Als het echt heel eerlijk in je hart just, krijg je dat van me hoor? Dat weet ik niet. Ik vind het een heel slechte tijd. Ik weet één ding van mezelf wel. Dat ik wil er wel voor knokken. Dat weet ik wel. Jullie mogen allemaal je handen in een driehoek rondom je navel leggen. Als ik zeg inademen, dan ademen jullie in. Als ik zeg uitademen, dan blazen jullie uit. In. Uit. Zo komen Henk Keizer en ik in de stemming voor De Zone. Een voorstelling van de Noorderlingen uit Grees. We zullen een oeren door de bos kuieren in een geheimzinnig decor. De Noorderlingen is eigenlijk de plek in het noorden. Voor jonge acteurs, jonge theatermakers. Waar de ruimte is om een voorstelling te maken. En de Oeral geeft hun weer een plek. Oké, goed. Dames en heren, vanaf nu af aan is absolute stilte een vereiste. Doodstil, want we gaan hier de derde sector in. Ai, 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 ai. Rakachu! Ja, nee, nu geen camera. Zo, ik ben het echt helemaal zat met u, meneer. Stalker van Tarkovsky is een van de inspiratiebronnen van regisseur Benjamin Moon. Hier zie ik het stalker in de verbindende zone naar een kamer dat een wees uitkomen zal. Maar waar staat het al hiervoor? Ook in de film blijft dat symbolisch en mysterieus. Please walk towards the light. Dat is theater, hè?
Ik hier pas eigenlijk, doen we dat grote veld op kamers. Toen dacht ik, verademing, Ja. ik wil wel uit dat bos kwijt, want ik heb dat Ja. als jongens. Gewoon heel mooi in elkaar gezet. Als je het toch meenemen de stilte in en dan aan het eind gewoon een soort rock'n'roll dansen.